wij met een bewijs hier dan ben de beelden hier, die blauwe dingen, die ben correct worden leeg via een scootmobiel. Een fietser is wat heger, die kan er ook heen zien, maar een scootmobiel net. Als bestuurder van een scootmobiel is het oerstekken van de Blauwhuisterwaai bij Boelensloenen geen makje. Sterker nog, het is gevaarlijk, want dit boert ontneemt het zicht. Ook voor voetgangers en fietsers is het oerstekplak onveilig. En dat is nog net eens het jinnigste, wat er onder de kruising bij de Boelenswaai mankeert. Als wij die kant joggen, van, dan is er een flauwe bocht en dan dus just pas op het laatst dat er een auto komt. Maar vanuit die kant dan kan auto's best wel een vaart ontwikkelen en dan ben je al gauw, gauw harder dan 80 die rijden mee. Hè. En ten tweede is van de andere kant, als mensen juist richting Boelensloenen willen, dan moeten ze dus 6 maar naar links, gaan ze maar een heel iets invoegstrook hier. En als er dus dan meerdere auto's die kant op willen, ja, dan moeten ze vol in de ankers en dat kan dus gevaarlijke situaties opleveren. Het had één keer gevaarlijk geweest, toen ze hier tegen bij mij. Ja, dan zit hier wel even rustig behouden, hè? Het kruispunt ondergiet vorig jaar al een veiligheidsupgrade. Maar dat is dus net slaggen. Een plaatselijk transportbedrijf broekt de kruising al het eens meer. Want zij kunnen die krappe bochten net meidsen. We gaan dus een brief sturen naar de gemeente om dit toch weer onder aandacht te brengen. Nou, het mooiste zou zijn dat we hier een Ovonde krijgen die gewoon de snelheid eruit kan krijgen. En als dat net mogelijk is, dan zou een rotonde eventueel nog een alternatief zijn. Maar linksom en rechtsom, de snelheid zullen er hieruit maken om het een stuk veiliger te maken.